naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij lid is kwam. Cultuur Open Mic, zowel in Suriname als in Nederland. Uw verhaal vertellen, bel of app naar 880-2940 of 06138-38750. Tot dan! En mevrouw, ja, wacht even, look. Omiga do toch de potapai magim tapatim pasi, maar moso den takti de menyama saba, da moso takapai majane pai mamoro. Oké, me guer mevrouw. Wacht even, una cultuur TV toch? Pe anyo so lele toch? Oké, ayo. Yes, welkom kijkers bij een gloednieuwe aflevering van Cultuur TV. En we zitten met mevrouw Melgers, zij is gemeenschapswerker. En er zijn zaken die zich spelen in een gemeenschap en daarbij hebben mensen hulp nodig. En dat is waarmee zij zich onder andere bezighoudt. Brandende zaken die vooral spelen nu, hoe saptaka gezondheidszorg in Suriname een probleem. Er lopen heel veel mensen rond die nog niet in het bezit zijn van een verzekering. Weet je, ze kunnen geen zorg krijgen daardoor. Maar zij houdt zich bezig daarmee in het traject om de mensen te begeleiden om toch aan een verzekering te komen. Mevrouw Melgers, welkom bij Cultuur TV. Hoe staan de zaken? We zien hier een aanvraagformulier premiesubsidie basiszorgverzekering. Waaraan loopt u zo al tegen wanneer u zo bezig bent op het veld? Wel, odi alasma, een doelgroep, de zwangere vrouw, Ching, alasan zij kwijt momenteel in Suriname. Dus maar voor Abrawatra zij lukuno en zij ondersteunt. Mine give up. Maar me hoor me ede. Omdat sa mogo even stel me wat vraag, me kunnen tapu. Maar me wat geef aan dat de sma sa moest steken op voor bescherm uno. Of de uitdungru, mina sapsepsa. En dat naar de volksvertegenwoordigers. De volksvertegenwoordigers, als je naar de assemblee, alles maar vrede go, vandaag aan de dag. Die moeten we echt vragen. Zij zijn de enige persoon die hoogwaarschijnlijk ondersteuning kunnen geven aan het geheel wat er momenteel gebeurt. Over Abazo naar ABZ V-Karta, unulik gemeenschap werken, een probleem, een potwan structuur. Een big probleem is dat na gemeenschapsweg structuren na de, we betegen aan minister Ba, smanama lezen na schrijven, waardoor een ja, dus sa ik dangra. Een desma, ik nou maar schakelen uit. Ja, desma sa een gemeenschapsweg, we betegen minister voor sociale zaken Ba, van daar is een mortuarium. Omdat tijdens Maduro drapen worden die mensen weggestuurd. Kom over 2 dagen, kom over 3 dagen. A wiki die strevi, mingo drapen, met asma, sa je hebt zo'n vrouw moko achterhalen. No? A vrouw weggeeft aan soort pijn, dat was krivi, dat zit ook aan gaan gynaecoloog. A wiki sap hè? Dus zijn een vrouw weer. Dus dat komt over 2 weken of wachten op een sms. A vrouw laat saberen. Ik ga tegen erin drapen. Ik dacht, als massa je pa vrouw, als sansa we doen, en zendes mag weer. Maar aan de ene kant kan je ze niet kwalijk nemen. Als de mannen zijn als cito, de mannen lezen van taal, zodat de mannen begrijpen, dan lijkt van jullie van een journalist, bepaalde zijn mijn man begrijpen. Maar dan meneer begeef me drapen, want maar pot me drapen met begi van poel me drapen. No. Sabi, want een groep na suma met roko samen, de man samen mijn zwakke plek. Toch? Technologie is niet zo ver. En als je soms met fit naar een telefoon en zo. Dus allerlei spreek ik dat, maar je moet eerlijk zijn. En ik merk op de laatste tijden dat een uitvoeringsorgaan naar Suma Beuroko Suiti wat vertraging deed. En hoe naar onderzoekers, want als je een jep wans ma, je moet onderzoeken. If een datra, een sapseep zanga een patiënt, en onderzoek voor ontdekt met zijn morofara. En dat onderzoek voor Sabisa moest doen. Dus het hele leven van ons is een onderzoek waard.
If je nou onderzoek, je hebt nou een increase, maar je doet dan gewoon langs je hele van de regering, vandaag aan de dag. Ik go gewoon in onderzoek, de was de mofo, de denk je, die wil voeren is uit, waardoor het nadelig is, die UNO. Dus hoe zie je dat wat vertraging deed? Dan met tegen je uitvoeringsorgaan, wat san niet klopt. Met dat wat san niet klopt. Je tak ja, ze hebben het druk. Met dat no, maar het drukte is. Of we drukken gimme, mina denk je, vast van weer ook om mina denk je. Wat hebben we ontdekt? De man en je sociale zaken gemeenlandsweg. Toen ze voor aanvragen deed, waardoor de man doet een beroep, waardoor de man en je gemeenlandsweg. Ten nadele voor de CITO-gevallen voor UNO. Want dan moeten die CITO-gevallen van ons blijven wachten. En de man voor uitvoeringsorgaan kan takkie. We hebben ook een sweetie. We leren voor Makandra. Doktoren en roken naar UNO. En dat is sinds maar morgen gemeenlandswerk. De bel me, kijk zo'n geval met dat land ze me bellen, de mij kies in kaarta. En we zijn nou, we appareren nou, we zijn naar app dat ra voor sabi dat we een goedkeuring geven. Maar als onderzoek zou we onderzoek zijn naar een vertraging, nee abos kopukong, omdat je moet sabi een train inheemse, een train boven Suriname, een train Mungo, een train Fotosma. Voor zo'n van de moest veel een aanvraagformulier in. Want dan lausie zijn die ermee keuren af. Toch? Dan, ik kies wel een bericht. Ik heb ook een gadopching en tegen onderzoek. En je hebt geloof. Alles aan elkaar komt boven water. Wat in die dorpen, dame bel me. De man, hij kiest de verzekeringspasje heel eenvoudig. De man kiezing, de man moest dienen in, want vervallen baso BZV-kaarten. Arkimi boom, de man moest dienen in, want vervallen baso of BZV-kaarten. Dat hij dienen in, dat hij go naar een organisatie fit over de ingisma. De stel een briefje op. En hij teken, en een kapitein voor het dorp, hij teken de vervallen baso-kaarta, BZV-kaarta. Die gaan naar gemeenlandsweg, drapen de pot een vrouw neer Rebecca Mibri, dan de kaart, dat de man, hij kiest de kaarta. Isap, ishi, mijn arki of je begrijpt me. Sa de missie. De man emita identiteitsbewijs in Awandisi. Dankjewel. Omdat na aanvraagformulier de mij wordt afgewezen vanwege het feit dat de man op een familieboek, de man op een SWM EBS wordt ook afgewezen, de medisch verklaring wordt ook afgewezen, ID-kaarten wordt afgewezen in de abing. Maar indien, als dit zo makkelijk, dat nangami BZV vervallen BZV baso kaarta, ik kan komen makkelijk naar mijn verzekeringspasje. Dat doe je landelijk. De quiz des maar ze knap naar gemeenlands in een fayasong naar in een alleen. De quiz des maar ze absito papieren van nodig voor gaat datra. De quiz des maar sana een probleem. Zijn er een groep naar inheemse, zo naar een vervallen met herhaling, een vervallen EBS, vervallen van BZV, baso-kaarta, een vervallen wang, de man ik kiesie. Uno, Sadena Veld, als gemeenschapswerker, we maken voor mee. Temi go in de assemblee, of mijn mag go, ik tak mijn abba briefie. Temi chides mij ik mopo uit de airco, fanning, waggy, trouwen weer hak, trouwen weer rok, trouwen weer jas naar das. Dan mes doen dat met luku de man. Dan ik tak, we kunnen doen dat we leg uit, maar een sabafeld, een onderzoek. Omdat in een BZV een baso-situatie, dat we ontdekt, het gaat tweede jaar en of derde jaar, dat zogenaamd materiaal voor de ID-kaarten. Weet je wat die mensen krijgen?
Dus maar ik kies een afhalingsbrief zonder een identiteit, zonder een foto. Dus mij kan gaan je afhaalsbrief. Oké? Koutak wat oma. Ik ga een afhalingsbrief gewoon. Ik geloof een bangie, een acceptering. Maar ik ga gewoon met een afhalingsbrief. Zonder een foto voor je dat naar je de drapen. Dan die me halatori aan de media dat de man doet travasie. De man schreef binnenlandse zaken, mevrouw X zo, bla bla bla, kies een ID-nummer, dit en dat en zo. In afwachting, hè, dan mag ik gebruik voor heer tekst en uitleg. Maar wat de man doet, als een brief idee, een stempel de ja, dan gaat het Sansa Lanting Abi. Maar een foto voor deze maar dit hele ja. Dus Tamara, met pura foto, met pot mi foto, dan me go doen mi boskopo. Want een foto moest go onder een stempel, want hij moest een stempel kiezen. Zijn de mihara sandis aan, omdat hij de man de bezig naar een kiesstelsel. Dan wat tegen de man de bezig naar een kiesstelsel. If we no look boom, maar kan verkiezen dat we bari. Want afhalingsbriefie zonder een ID-kaart, want trabriefie zonder een vanning, een foto de thema ook zonder een stempel. Het is een gevaar voor onze ingezetenen. Met druk op het woord ingezetenen. Want de man die naar de assemblee en een regeringsleider doen ze naar pont buiten. De niet-ingezetenen, waaronder de Haitianen, ze presenteren, belooft een jari, belooft een pakket. No waman minajere takwansani in de assemblee. Van jullie beschermde ingezetenen. Jullie zijn volksvertegenwoordigers. Jullie moeten ons beschermen. Maar dat wordt niet gedaan. Ik heb een zwaar hoofd van wat er allemaal gebeurt. Omdat wanneer we bezig zijn, we screenen. Hè? We sturen het niet zo voor het uitvoeringsorgaan. Het uitvoeringsorgaan weet het, we gaan op onderzoek uit. Wie zijn de mensen? En ook aan de hand van de vragen zien we van hey, zijn geen ingezetenen. Trouwens, die naar de Franse kant, dat is toch de wanboor op staat. We poeden en we geven het door. En er is zoveel gevaar. En nu accepteren jullie een vervallen BZV en BASO-kaarten bij de Indiaanse dorpen, waar de niet-ingezetenen dichtbij wonen. Toch? Ze stappen makkelijk binnen en ze krijgen een kaart. En op het moment dat ik kies verzekeringspasje, ik weet niet hoe ze komen naar een ID, oh ja, een vervallen kaart, kunnen deze mensen makkelijk komen aan een ID-kaart. Aan een middendraper, maar ik kom makkelijk aan een ID-kaart. Dus ik ben huiverig mensen, ook weer volksvertegenwoordiger, ook dit maar in Akondre. Ik ben huiverig over een kiesstelsel zoals we horen. Door een sap zij kwijzen, ze kunnen tapu. Zij kunnen tapu over, ik want dat woord, want dat is dus rotomi, maar moet dat geen fraude. Letten jullie erop, volksvertegenwoordiger. Gisteren waren we daar bij DNA. We hebben meegenomen voeding. Omdat het zo is, ik krijg gewoon kippenvel van, dat de staat, een regering, die een eed heeft afgelegd, ik beloof, dat ze gewoon tegen ons zeggen, de regering heeft geen geld om babyvoeding te kopen. De regering heeft geen geld om babyvoeding te kopen. We hebben nu baby's met ondergewicht. Baby's, ondervoede baby's hebben wij. Je hebt crashes. Mensen rennen over dat crash niet functioneert. En ze gaan tackelen aan de mensen die een crash hebben. Ik stel het op prijs, ik keur het niet af.
Maar ik zou vragen, ga alvast de regering tackelen. Want zij zijn verantwoordelijk voor alles wat gebeurt met onze gemeenschap, waaronder moeder en kind. Die sterk staat bij de WHO. Toch, er is een mensenrechten, daar staan ze heel sterk. En we zijn geweest naar DNA, want men heeft gevraagd waarom DNA. We hebben kenbaar gemaakt, we hebben het gezet bij DNA, om de volksvertegenwoordigers te vragen, niet meneer B, we dienen geen petitie in. Nee, we zeggen aan de volksvertegenwoordiger, wij willen een talk hebben met jullie. Want jullie weten niet wat er gebeurt. Wanneer ik mag daar niet betreden, geloof ik, ik heb zo gezegd, het interesseert me niet. Er is niet veel te halen daar. Je ziet meer volwassen mannen met blauwe hemden vechten. Je ziet de blauwe hemden dat naar de scholieren. Nadat je ziet drapen en timide, meneer Mekgrap, Fugos Don, Arki Lolo, dan een gemeenschap Abu Fanodu. We hebben ook kenbaar gemaakt bepaalde dingen die we hebben aangekaart aan bepaalde volksvertegenwoordigers. En ook wat het gevaar is dat de mensen rondlopen met een afhalingsbrief zonder een ID-kaart of een legitimatie. Ik weet niet hoe je erover denkt, maar wij zien er gevaar in. Want wanneer de mensen het sturen en we brengen het voor het uitvoeringsorgaan, ze accepteren het, toch? Maar het is gevaarlijk. Het is heel gevaarlijk. Ik denk dat de bank dat ook heeft ingezien en om die reden dan ook heeft gezegd van dat ze dit soort formuliertjes dan ook niet meer gaan accepteren. Want het kan niet legaal zijn dat mensen maandenlang lopen met een formulier, geen ID-kaart. We hebben ook maatregelen vanuit de regeringszijde ook bijvoorbeeld gemerkt, als het de regeringszijde is. Bij een eerder bezoek van de president aan Nikeri is er een commissie ingesteld die basiszorgverzekeringskaart in orde zou maken. Wanica heeft dat ook. U heeft het ook gevraagd, waarom niet landelijk het zo makkelijk maken voor mensen dat ze aan hun basiszorgverzekering kunnen komen. Dan die ellenlange formuliertjes en ellenlange wegen die u moet bewandelen met een sociale zaken die niet optimaal kan functioneren omdat ze geen misschien lager kader hebben of dus de procedures niet duidelijk zijn. Met al deze bekendmakingen, merkt u wel wat verlichting in het werk met die commissies die komen, die bekendmakingen die zo vaak komen? Nou, de regering, lying kings. Ik kan het zeggen, ze zijn lying kings. Omdat, laat me zeggen hoor, dit hebben ze in elkaar gezet zonder om te weten hoe belangrijk het is. Toch? Omdat van hieruit kunnen we veel halen, wie de mensen zijn en je kan ze adviseren. Je weet of het mensen zijn met een beperking, Isap heeft een zwakke huishouding, een vrouw leg je uit dat je axa-vrouw, om hem chiabi, zo te roken je doet aan roko, dat je advisering van Luku, go naar sociale zaken, je wijk en geregistreerd voor kooi aanmerking voor zwakke huishouding. Dat apis papier die leg je uit. En over Wanica en zo, we halen aan in discussie. Omdat het niet nodig is. Als ze willen blijven jokken, laten ze jokken. Het is niet mijn trein om te oordelen. Maar het is wel een gevaar voor de mensen. Bij de mededeling van de regeringsleider, Tanikeri, een Sito Bali, ben ik gelijk naar de media geweest. Ik zeg, wij zijn de Sito Balis. Wij zijn de Sito Balis omdat wij niet gewoon aanvragen. Wanneer er een Sito-geval komt, van je hebt overheid die het kan beamen. Als een Sito-geval komt, laatst was Sito-geval komt, Sipaliwini, zijn naar bericht gaan Sito-geval. Alle die stukken komen, we zijn die het uitvoeringsorgaan Sito. Uitvoeringsorgaan zorgen dat elkaar goedkeuring go. We roken een vrouw met Karening, mevrouw Agaiber zien voor SZF. Eentje wamtje zo rust naar SZF. We zijn alle die gegevens. De familie komt, de familie kan het kakata, kan go langa naar datra en desma worden geholpen. Structuur D. En een unesin desma weg komt over 2 weken. Of wacht op een sms.
Vandaag aan de dag is mijn actie dit dan voor wiki langer. Omdat uit onderzoek is gebleken, desma de Aingi dorpu, ze moest leveren alleen een vervallen EBS, een vervallen BASO en BZV-kaart. Dat die wang. Een legitimatie schreef je een nummer, van een ID-nummer, maar is het van jou? Want er is geen ID die verklaart dat het van jou is. Want hier staat je ID-kaart en je familieboek. Neem je familieboek. Dat want dat een ID-kaart en sorry, dat mocht je naar een familieboek, dat je naar een aanvrager en die zien naar mijn ching. Maar met een vervallen BZV-bazo. Er zijn geen dingen, het is vastgelegd van dit en dat. Maar wie ben jij? Kan je het achterhalen? Ben je een ingezetene of niet? Dus het baart ons zorgen en daarom gaan we in zee met de gemeenschap, de volksvertegenwoordiger. De volksvertegenwoordiger moet inspringen, omdat nu momenteel er is geen controle, ik zeg het voor de zoveelste keer. COVID-gelden zijn niet uitbetaald geworden. Af en toe hoor je iemand van een parlementariër en blab. Maar daar houdt het op, ze gaan niet verder op in. Bonusgelden zijn niet uitbetaald. We hebben zwart op wit. De bonusgelden zijn niet uitbetaald. De gelden waar de RL-leden langs de woningen zijn gegaan, van de seniorenburgers tot laat 's avonds, om te komen voor een 1000 SRD, is ook niet uitbetaald. Ik heb het gewoon via Limbo gezegd, want het kan niet, het mag niet. En de RL-leden demonstratief via de media maken ze bekend. Ai kan komen naar VHP-centrum, voor registreer, een bankpasje mee. De volksvertegenwoordigers hebben niet gereageerd. De registratie van de voeding is ook een flop. De staat zegt ze hebben geen geld om de mensen te voorzien van babyvoeding. Alle projecten van deze regering is een puin. Ik ben niet bang, ik kan met ze aan tafel zitten en ik kan een heel uitgebreide een verslag geven vanaf hun zittingsperiode wat zich allemaal heeft voorgedaan. Er is geen geld om babyvoeding te kopen. Hoe zit het met een wagenpark die ontstaat nu momenteel bij volksgezondheid? Ik heb hem gezegd, u bent minister af van mij. Hij is Ramadien, hij is minister af van mij. En als ik die dingen zo bekijk, kijk, met desmoreken afrouwet takbaka, ik zou de mensen vragen die zo denken, hoe nodig we uit ook wakker samen? Dat je begrijpt, zijn de witte donderdag misdonja onder een boom voor haar, dit is niet aan. Omdat het is triest wat we allemaal zien. Wat we ervaren. Men praat over Asiana en Esther Stichting. De signalen bij Nakso Melanga. No wamana doen no wa enkrisani. De signalen en Naki voor a babyvoeding. Er was een situatie in Minokara Atoso. Dat je maar actie, a baby op ernstige vorm voor kaumerki. Alla soort fasie, de nama jepi. Mi bel mi actie van vrouw, de tak a vrouw teken advies, aga Franse kan. Mi tak, yeah, mi breedie, dat want tak wamching, fusranang etan libi. Begrijpt u? Dus dat is er om en bij wat speelt binnen de gemeenschap. Ik vind het heel jammer dat we dit alles moeten ervaren. En we hebben een zwaar hoofd, echt waar. Omdat in hoorrekening, we doen naar vrijwilligers, nou was meneer Payono. Alles gaat omhoog. Telesuur in hoorrekening. Benzine gaat de lucht in. En de mensen hebben onze hulp nodig. Want de blikvoeding zou kiezen. Want los maar een bel, want los maar een actie. Een registrering, dat de geregistreerde oorlog komt naar een DNA, zodat de volksvertegenwoordiger kan zeggen,
allemaal naar binnen, omdat eigenlijk een tekwan verkeerde day, vergadering naar binnen, abede moro voeren over een kiesstelsel. Wel, een kiesstelsel, daarmee leggen we uit, om bij jullie een afhalingsbrief, dat is mij wakka. Een papier, dat schrijven, een ID-kaart, een ID-kaart, een pasfoto, dit en dat, onder zonder een stempel. Het feit dat er goedkeuring wordt gegeven voor BZV-baso-kaarten, voor massa absusewang vervallen ID-kaarten naar baso-kaarten. Je mag sabi, misdonja, maar mi dragen over die sociale zaken. Dat dit vindt plaats. En mi taki, de regering, in plaats dat de ondersteunen het volk, het volk, stelen ze van het volk. Want een briefje die je ziet toch naar een sociale zaken, dus maar moet spijven. If you want, je kan gaan naar gemeenschapsweg. Zeg ik wil een aanvraag. Oh, ga naar zo'n bedrijf, ga betalen. 4 SED geloof ik. Pond buiten, daar kost het 50 SED. Ik heb het gestuurd naar een paar volksvertegenwoordigers en ik heb ze gezegd, het is een onderzoek waard. Meneer Sapsadens Maaido. Het mag niet. Die snaf lanti. En dan mag nog wat increase, maar dan mag kopiëren voor sering. Je kopieert voor gie. Dus je ziet van ammonie en make alla fasi. En over pond buiten, een dame bel me. De mensen zijn boos vanwege de uitspraken die gedaan zijn. De uitspraken zijn regeringsleider Mickey. Dat de niet ingezetenen, minotak Haitianen, de Haitianen naar niet ingezetenen, de niet ingezetenen dat door kiezen perceel en dat door kiezen voedselpakket. Wel, want dame konami, attack aan regeringsleider gona in, de actie heeft aan een opwang verkiezingscentrum, no? Partijcentrum. Met dat if you want, kan doen met therapie. Want na uno anekong, hij moet durven, dat hij is gewetenloos. Begrijpt u? Ik had ook aangegeven van de vrouw van de regeringsleider. Men heeft me kwalijk genomen, omdat ik heb genoemd de andere first lady. Wel mensen, ik wil jullie wel voorhouden, ze krijgt een andere naam, toch? Want ik heb duidelijk gezegd, ze kent de taak niet. Mevrouw regeringsleider, u bent een beschermvrouw. U mag niet mee zijn gegaan, want er zijn zoveel kinderen die honger hebben. Het gaat niet om het brood wat je verstrekt. Het project zo biggie, affing en land. We zijn het onderzoeken, we zijn gaan onderzoeken. Ze moeten het bedrijf betalen, zodat die man kan lossen voeding. Wat ik ook niet begrijp, de volksvertegenwoordiger, jullie komen met zoveel bedragen. Zoveel bedragen van, u ontdekt dat om mijn money teki, die stekkie, en u schiet van een nood. Alles gaat de lucht in. U stel eisen nood toch? Naar volksvertegenwoordigers. Meneer tak over de volksvertegenwoordigers die daar zijn geplaatst, alleen maar om mee te gaan, om te stemmen, dat quorum dicht. Ik zou het niet doen, ik zou me schamen. Toch, je hebt me begrepen toch? Leg de man voor de money baka. If harde feiten dit. Leg de man voor de money in kas. Ik wil ook aan babyvoeding tori aan de no. Want als een kon zo simpel in de media toe, er is geen geld voor babyvoeding. Maar we talk about een regering, dan gaan we een bruto binnenlands inkomen en dan ga je prioriteiten moeten stellen. Isabito. U als veldwerker, u kaart niet alleen de problemen aan. Mensen die dat u ook de oplossingen heeft. Weet je toch? Maar wat neemt het om met u te zitten? Hebben ze u ooit geroepen om te zitten om die problemen die er zijn met het aanvragen van een koopkrachtversterking, met een BZV-kaart? Hoe zit het met dat soort type dingen? De mekaar consdoom voor los zijn probleem op. Want de blik naar dit rap is zomaar zijn donaties. Ja. Het is een donatie op een heel eenvoudige manier. Maar wat ik aangeef, ik heb wel met de mensen aan tafel gezeten. Want dan zie je dat ze een project uitvoeren van dat nul komt. Meneer Weidenbos altijd mee onthouden. Taki, if je in afspraak, ik kan die maar een recept.
na tau meka super do prasesang na vegetarisch blok of Maggi blok, dus aan het TSSM, toch? Maar wij zijn geen klagers, ieder weet het. Wij kaarten het probleem aan wanneer ik naar het assemblee ga, is om de mensen te zeggen, dit doet zich voor. Dat die de of Tamara de notak, ze weten het niet, we doen ons eigen ding. En we hadden ook een wasambe hebben, ja. Tewang probleem dit, daarmee hebben over ABZV-basis, is meer dan dat men denkt. We werken met alle overheden, allemaal. Zelfs met familierechtelijke zaken. Want Kees ben de, bij een mama, maar bij de Fanny. En het is belangrijk dat we sabi, wie is a oma kwekapchi om een jari? Mama na dede, mama is zichtbaar, een ma na een aanvrager. Een man na bij man kom en op chimbe op wat ziekjes aan mijn haal aan, dan met tegen vrouw, kon naar familierechtelijke zaken, met doro. Ik go, ik tak naar een toesma, de man tak ja, naar even 30 papieren, ze gaan dit doen, ze gaan dat doen, ik tak no. Ik tegen oma, belly dochter gimme. A belling, samen tegen, ik tegen, samen tegen, ik tak en nou je kon. Voor hoordrukken, want wij hoordrukken op de man, hè. Ik tak nou je kon, telefonisch, ik vul een aanvraagformulier, ik tak je erbij, kon tekening. Binnen een half uur, een uur. Op Chinky zijn kaarta. Want die afvullen in, dat is Eppingi, dat is Eppingi het uitvoeringsorgaan. En dan het uitvoeringsorgaan, we taki. Dus dat eigenlijk de ziektebeelden. We tak lukken nog op Chinky moest kiezen, want zo bradi zo smara. Die kiezen, dan zijn alle de informatie die mevrouw Agai bezien. Waardoor een ma bekanga tika kaarta. Het heeft een uur geduurd, ik kies een kaart. Het is netwerken. We werken ook met mensen van sociale zaken. Deze massa, ik go sociale zaken, die een kaart aan financiële zwakke huishouding of een doelgroep voor een regering. Mensen met een beperking. En deze ma op een probleem, of die op kaart of een probleem, ja, mij bel me. En bijna naar alle de overheid en wij kantoren weer roken. Met dat luku so bradi so smara. Ter plekke, het is maar tori lusu, dat we ebgides maar des maar tori lusu. Maar bedoel, if allemaal kan roken zo. Maar wat er is, wat ik heb ontdekt, deze regering is niet regeringsoplossingsgericht. Deze regering is politiek oplossingsgericht. Begrijpt u wat ik zeg? ABOP Abensani, VHP Abensani, Sumamoro, ja PL. Zij sluipen naar het uitvoeringsorgaan. Ja PL, zij zijn bezig naar de BZV-baso-karta. We sluipen bij elkaar niet, maar met elkaar niet. Maar met echt if nou een probleem is, een doelgroep. Dat om een doelgroep naar man kiest den karta dat una sito. We braak puro. Dus ik herhaal het nog een keer, die afvolgt. A regering die zie, want de man tak mina VHP, mina disi, mina dati. Zodra zo'n politieke partij vormt een regering, ik beloof, ga je me zien. Maar wat we hebben ontdekt in het veld, a regering die zie, is niet gemeenschapgericht. Dus we weten geen travasie. Oplossingsgericht. Niet. Ze zijn gericht, vooral nu, van verkiezing Odoro, politiek gericht. Want dat we wasabi zijn de mimhalatori aan voor de ingitu. We want tak naar de kapitein. Kapitein naar alle respectiefasi usabi we taki, we kies training. Me aksunu lek de mannen teko lek figi futu. Tegen de kapitein, luko me tak naar unu. Lek de man teko lek figi futu. Me tegen omen lezi unu na kapitein van dorpu. De leks makon de na sabas makon. Weet je wat er gebeurt? Tegen man sakaka foto. Je hebt toefassie. De kon na foto gide igi, tori, oké. De man moet spy. Maar if de kon gide structuur,
zat de leidinggevende, dan unufeni dat de man, de man moest zijn tekuno. Indien de burgermoeder en de burgervaders rondrijden, iwa erko wagi. Toch? Omdat ze burgermoeder, burgervader zijn van het territorium. Soms zie je wel niks gebeuren, maar ja, ik zeg het even, ik heb het al gezegd. Toch? Maar een kapitein is sakakong voor regel in de tori voor een dorpo. Dat heb ik getekend. Maar de waka in een fayasong. En Saleman doe, me halen aan, omdat nou een trutori. Me tegen dat a papira die zie, en vertel je een heel verhaal, heeft ze iwans maar also iwans maar dorpo, iwans maar wijk. Dus die onder bezig, en sowieso de kapitein toe, voor de dorpo, dat lukken nou van waka. Omen is maar voor een beperking, jabi. De kies money. Omen 10 kinderbijslag. Omen maar zwakke huishouding. Wij regering, 1800 zo een potty. Meneer Safa, wat je de ingi dorpo. Want mama, zowel papa, man naar een vrouw, naar zwakke huishouding. Want ze werken niet, ze zijn afhankelijk van cassave bakken en visvang. Toch? Het is geen vaste baan. Maar dat terwijl legden de sandis uit, dat we op de ei, dat we gaan naar een wafding, dat naar Tepo. We gaan naar sociale zaken. We halen aan een radiostation, maar we halen aan Bakka, omdat die man Dirty Harry, en dat is een kapitein hier. Ik beloof, de Dirty Harry, dan ineens op contact naar een kapitein. Kapitein de nawang radiostation en geef of televisiestation tak alasan bung de man yepu no alasan bung na Tepo. Dan mi bellen mi tak mi versteri bang. Want alasan bung alasani ikisi money atak no mi no kis money. Ik zeg maar you taki dat alasan bung. Om kort te zijn na Facebook fits geloof ik. Dat je een kapitein zijn leg uit dat na derde jaar die kies AOV, die kies kinderbijslag, die kies mensen met een beperking, die kies zwakke huishouding. En abonnie stort aan een mitaki, naar een minister van adviseur voor een minister, nou een bribi, ataki dat amoni egwe, dat pamoni ego. Begrijpt u? Dus we tak naar de kapitein, deze mannen spelen in. U hoor maar kandra, voor luku zo kan dugi u dorpo. We legden uit steunfamilie, zo'n steunfamilie in een inheemse dorp. Na onderling zijn ze bezig. Een kapitein sorry van de ptie egwanga slipper na scoren. Toch? Dus het probleem van Tepo, regering, het probleem van Tepo is niet opgelost. U liep des maar naar rust en u doet u roko. Ik beloof. We hebben eet afgelegd. En dan wil ik even over een sociale zaken nog steeds. Hè. Een probleem dat VP als sponsor of regeringsleider als sponsor. Let me tell you afvolk. SZF, zowel sociale zaken op one lijn. Te want resitori de of once man moest gaan naar buitenland. SZF is zorgu die een medisch gedeelte. Dus als ma ik kies aan money, die een medisch gedeelte. En sociale zaken is zorgu die een ticket. A kan dat want to obstakel de, omdat a COVID, waren er andere regels waardoor a money kon, dan a VP of van een regeringsleider kan komen zichtbaar. De mannen moest doen, like of de man is sponsor. Afvolk. De man moest pot aan money in een lade voor SZF. Na sociale zaken is de man wandel uit rectificatie dat de man kan vinden. Benanam waka zogenaamd de man maar vinden, want waar regeringsleider om make showtime, ja, verkiezingen condoro, en je asma aan money. Sponsor,
Pot na SZF, pot na sociale zaken, als massa ab een bril van nodig. Lek aan een waka waka. Die mensen weten het niet, if je ab een bril van nodig, wat fonds de? If je adressie van nodig, wat fonds de? No de, adressie, wat vrouw zijn wat lees je me. Om mijn adressie aan mijn spij. Dan ben ik vallen terug over een gladde, een stijve kapsel. Straks ben je mijn minister ook niet als je zo door blijft gaan, hè? Meneer Ram Charan of hoe hij heet. Straks bent u mijn minister niet meer. Want het is niet dat ik niet praat tot uw beleidsmedewerker of de sanlai dat mijn normaal onthouding. En soms niet kan zijn met de minister lukken nog dit epsa. En dat meneer Taki. Toch? Het gaat erom van zet de gelden waar ze thuis horen. Dat de mensen niet op en neer lopen. Dat de kan geteken money. Het moet niet zijn dat we heel sensatie. Toch? Dan ons dat une pot de money op de posten. Dat zogenaamd wij leveren aan money gidensma. En het uitvoeringsorgaan op een sanitaire. Ik denk dat Adamo ook bekend schreef. Want 2% rente. Dat indien ammonie heeft, zodanig. Of je moet op een prothese in een pijn. Maar het is wel, SZF heeft wel een fonds voor het prothese samen met SZF. Omdat ammonie niet gaat op tijd naar sociale zaken, SZF op een probleem, dan met op een prothese, dan de edeman reken, ze gaan me sponsoren, want het moet bekendgemaakt worden, is sponsor. Leidinggevenden, ze sponsoren niet. Ze moeten de mensen faciliteren. En dat doen ze niet, ze maken showtime en dat vind ik heel erg. Dus we moeten eigenlijk opmerken dat ministeries, instituten die beleid eigenlijk moeten maken en niet problemen moeten nemen op zich, want ze kunnen het niet oplossen. We weten allemaal dat de mij dikiwan olof tapwantra olo. Dat is het systeem hoe het werkt. En dat de mij met showtime naar die problemen die worden aangekaart om op een foto te komen bijvoorbeeld met de personen. Is schaamtelijk eigenlijk. Wereldwijd is het schandalig. Wat er moet gebeuren is, de regeringsleiders, jullie hebben een begroting, zet de gelden op de juiste posten, waar de mensen makkelijk naar binnen kunnen glijden. Toch, dat ze niet afhankelijk tussen haakjes op foto komen, dat ze zogenaamd afhankelijk zijn van jullie. Jullie hebben gefaald. De mensen van de, niet allemaal, maar overgrootste deel van de, hoe heet de mensen weer, de volksvertegenwoordigers, zij hebben gefaald. En omdat we dat hebben ontdekt, zijn we gegaan naar DNA. En we willen wel een gesprek hebben. Ze hebben gezegd, gaat u een petitie indienen? Ik zeg nee, ze gaan papier krijgen dat ze moeten schrijven wat de problemen zijn. Dan onthouden ze het eerder dan een petitie die is opgesteld door iemand anders. We willen meneer Beni spreken. We willen alleen de volksvertegenwoordigers. En binnenkort gaan we met die team naar daar. Wat me ook dwars heeft gezeten. De mensen die geregistreerd zijn en die we konden bereiken, die zijn gekomen, maar we moesten ze hurry wegsturen. Want ze één ding hadden ze. Ze gaan geen gas, ze gaan geen traangas gooien op ons. Mevrouw, ik zei tegen die dame, geef ze, laat ze weggaan. En ik heb het gezegd bij DNA, hier is niet meer een plek voor de gemeenschap. Jullie hebben de mensen getraumatiseerd. En dat vind ik weer erg nou een broko sakabaka. Dat mensen bang zijn om langs te lopen zelf. Dus dat zijn de zaken die ik wil aankaarten. Belangrijk is, ik ga weer even. Belangrijk is de volksvertegenwoordigers, unda ai. De mensen met het kiesstelsel, unda ai. Laat men nu beginnen. En er moet ook controle uitgeoefend worden. Want de niet-ingezetenen krijgen al middelen. Dus dat wil zeggen, de niet-ingezetenen kunnen ook komen aan een ID-kaart. Begrijpt u? En dat hij
Ik weet niet wat met die man aan de hand is. Dat hij niet doorheeft dat hij het gezegd heeft. En dat hij gaat vragen aan Point buiten. Je hebt niks gedaan voor het land, meer Pinari, om een partijcentrum op te zetten. Dat vind ik schandalen. En dat ik ook wil zeggen, niemand moet me kwalijk nemen. Als mensen gevoelloos zijn, wil dat zeggen, je geweten kan nog gaan knagen, waardoor je kan veranderen. Maar deze mensen zijn gewetenloos. En omdat ze gewetenloos zijn, van de buitenkant helpen wij, maar we kunnen niet binnendringen. En binnendringen is het DNA-gebouw. Daar hebben we de volksvertegenwoordigers. En ik wil niet dat ze gaan praten, bla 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 bla, en het houdt op. Maar dat ze eisen moeten stellen. Waar zijn de bonusgelden? Waar zijn de, hoe heet dat weer? Ammonie voor COVID-gelden? Waar zijn de gelden van VHP van de 1000? Waar zijn de pakketten gelden? De mensen hebben hun pakketten niet gehad. Waar is babyvoeding? Want ik heb begrepen, babyvoeding is niet begroot. Hou me ten goede, als het werkelijk zo is, parlementariërs, dan wil ik jullie zeggen, parlementariërs en geen volksvertegenwoordigers, jullie hebben gefaald. Want ze zouden die subsidie weghalen en dat hebben wij als veldwerker ontdekt. Daarom zeg ik, we buigen ons over zaken. Waarom gebeurt het? Waarom heeft Mungo een probleem? Waarom komen zoveel dode baby's van Mungo uit naar hier? En we hebben het ontdekt. We zijn training gaan geven, taalbarrière, ID-kaarten, dat kotte de foto. En wanneer we nu met ze praten, is we tak in de taal. En u mag het ook weten, we kunnen goed, ik althans, kan goed onbeleefd zijn naar mensen die denken om mensen die urgente gevallen, om ze te dwarsbomen om te jokken. Want de regering jokt al zoveel voor ons. Dan moet ik mijn hoofd nog komen breken met de mensen die een kaart willen hebben en met zoveel verhalen komen. Toch? En dat is meestal komen ze met VP heeft gezegd of die heeft gezegd, dit kan dit niet. Weet je, dan gaan jullie allemaal met de VP of zo op het dak zitten. Ja? Want wij weten, soms slapen we niet. Er is één volksvertegenwoordiger waar ik dit kan zeggen. En dat is Mohab Ali. Vooral als het gaat om de zieke mens. Is hij soms tot in de ochtend bezig. En hij zegt, als er wat is, mevrouw Melchers, kunt u altijd een beroep op me doen. Dus hij kent zijn taak. Ik ben niet altijd eens met die dingen die hij zegt. Want hij is een VHP. Maar belangrijk is, hij vergeet niet dat hij een eed heeft afgelegd. Dat vind ik geweldig. De situatie in Suriname is nepend en we gaan er niet voorbij aan om te zeggen van dat meerdere volksvertegenwoordigers wel een voorbeeld aan deze volksvertegenwoordiger kunnen nemen. Dan hebben we die problemen eerder opgelost in Suriname. Kijkers, dit was mevrouw. Dan dat ze het hele jaar door of 2 jaar door hebben ze wetten aangenomen en ze begrijpen niet eens wat de wetten inhouden. Is dat een geval voor BTW, no? Die nemen meer aan, dat nodig gediscussieerd in een assemblee van ja, dit en dat en zo en zo. Toch? Ze hebben mezelf gehaald. Mevrouw Melchers, hoe komt het dat u zegt dat babyvoeding, dat er BTW op is? Weet je, zodra ze staat in een sneeuwwinkel. A prijs, die tappen want zelf die tomatie, die mij pot BTW. Begrijpt u, langs de straat, dat BTW betaal je. Dus dat is hem. Dus ik wil niet onaangenaam zijn. Ik wil alleen zeggen, omdat wij als gemeenschap werken, we vieren dat anegoboom, schrijf. Dus de volksvertegenwoordiger van hieruit, er worden zoveel commissies in het leven geroepen. Laten wij aan tafel zitten en laten wij desnoods het veldwerk op tafel zetten voor jullie. Dat jullie ons kan vertegenwoordigen, want daarvoor zijn jullie om te vertegenwoordigen. Ik zal de rest maar slikken, de mensen die onaangenaam geweest zijn, naar de zwangere vrouwen en naar de resterende doelgroepen. Ik zal wel slikken, want we hebben jullie nodig, dat er werking wordt gemaakt. Wij zijn u dankbaar met het werk dat u doet en wij gaan zeggen van zet u het voort en ik hoop dat er oplossingen komen voor al die problemen die er zijn. Ik wil toch weer, de vrouw takkie. Het gaat erom, het gaat niet om mevrouw Melchers, het gaat om de gemeenschap
Die mensen die bellen en aangeven wat voor probleemgevallen ze hebben in hun wijk. En dan zeg ik, wil je begeleiden? Jawel. Ik zeg, oké, dan doe je dit. Kijk voor me of ze geregistreerd staat voor misschien een ziek kind, Monicata. Kijk voor me. Dus alles wat hier staat. En de mensen zijn blij. En wanneer ze bedanken, ik zeg nee, we hebben het samen gedaan. En van hieruit wil ik ze ook bedanken. Het is niet mevrouw Melgers. Mevrouw Melgers komt op de voorgrond. Omdat mevrouw Melgers gepensioneerd is en geen geld krijgt. Dat is weer een ander case van Sint-Vincentius ziekenhuis. Maar het gaat erom dat we hebben ook voorgehouden aan de ministeries hoor. Er zijn mensen zoals hoe wij hier zijn, maar ze werken voor de overheid. Zet ze in dienst. Want jullie zetten ze in een donkere kamer, dan kunnen ze zoveel werk verrichten. Jullie zetten onalfabeten om het werk te doen. Sorry mensen, met respect voor de mensen die hun werk doen naar behoren, met Boygi Gunu. Want we werken ook samen met ze, met Boygi Gunu. Maar over het grootste deel van de nieuwe krachten. Ik zeg, zie Esther Stichting heb ik al veel gedaan. Want als ik die vrouw niet weghaal, haal ik 3 van jouw mensen weg op mijn departement. Dat heb ik al veel gezegd. Dank u wel. Kijkers, dit was Kulturu TV Open Mic met mevrouw Melgers. Maatschappelijke werk. Hoe stapt dat naar gemeenschap? Gemeenschapwerk. Hoe stapt dat naar gemeenschap? Waar Roko zijn regering eigenlijk bij moest doen. Dus ook dit is maar iets dankbaar. Tot de volgende keer. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, Bogoluku na Kulturu TV. Tam Sabaka Gang, de Canada Pewang. Ja. Tijd voor het nieuws, dan look op je nieuws. Kulturu Nyusu, pas de vastraat is refbuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Kulturu Nyusu, pas de vastraat is refbuntu. Suriname zo'n hele klan, maar kodep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini, esha idol in distance of innings. Dambotaki on the right place, different colors, one stage. Go, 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 be alo be grow. Be we la fu wat I guess tak I go. Be corruption and a take blow. Yeah. Be horde, gia pina follow. Be descapuri e si ja no wolo. Be te gride ne juki ang a dollar. When I go follow. Kulturu TV. Be anyu sunele. Kulturu TV. Bribi TV. Kulturu TV. Be anyu sunele. Kulturu TV. Bribi TV. We go diki diki, unegwa so manen sa bigi bigi. No. We go aksa for luck if the loba boleit. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, so lang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk dat balling, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en prijs tak. Tak in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens steken in je keel gehad. Piet Quadoro misgaat, want je weet dat. Kulturu TV.
Alas my bari, kulturu.com na anyusu wechari. No fake, no joke, ja anyusu prespari. Efu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja anyusu nesari, wai begin te wan klari. Subscribe and share, make defense free arki. Ja weli buno prati, u ape nei parki. We de tapat strati, kakwang ay kragi. U de borai dweng. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe ababo wijs dwing. Dat hoe kan voorwijs ding. Go naar beleiding. A probleem van volk naar de stijging. Dat bek wet aan mita volk voor de ta ijs ding. Want hoe power ik kom af voor de koties geen ding. En ook goed op de ving. Tijd voor iets nieuws. Sto look op je nieuws. Kulturu nyunsu Paste fa stratis respuntu Ude baniu Sadef arkina niu Kulturu nyunsu Paste fa stratis respuntu